We zijn aangekomen op het hoogste punt. We gaan zo meteen starten met de deadload. Voor mij gaat het ongeveer 4-5 uur duren. We hebben 1,5 uur in de bus gezeten. Ik snap eigenlijk niet hoe we boven zijn gekomen. Kijk eens. Ik hoop toch echt dat de mountainbikes van beter materiaal zijn. Dat is Pietje. De deadload is echt begonnen nou. Kijk eens even hier, over de reling, hier moeten we fietsen. Die gaat zo. Wow. Moet je geen geluidje maken jongens. Hey. Nou, dat was dan de deadload. Super gaaf ervaring. Ja, wat kan je beter doen na een sportieve activiteit? Kijk eens. Zwemmen. Ik zie de cerveza's al staan. Heerlijk.